you up for nothing you'd ever crave. Hey, it's okay, can be just like before, and it won't be awful. No, I don't need a lover, always saw you as a friend, someone who would understand what I'm up to. I go through when everything fails. Het regent pijpenstelen hier in Hulst in Zeeuws-Vlaanderen, maar ja, mijn dag kan niet meer stuk. Johan heeft zojuist opgetreden. Ze zijn weer bij elkaar. Johan is back. Ik heb 8 jaar lang een live muziekprogramma gemaakt op Radio Rijnmond. 8 jaar lang heb ik gewacht op die gasten, maar ze bestonden niet meer. En mijn programma stopt en Johan gaat weer verder. Je wordt bedankt, Jacco. Ja, sorry man. Ik had het niet in de gaten. Ja, ik heb te lang gewacht. Ik weet het. Maar waarom heb je zo lang gewacht? Ik had er geen zin meer in. Nee. En ik was er wel klaar mee. Met de hele popmuziek, de industrie eromheen en alles. Niet zozeer het bandjesleven vind ik, dat trekt altijd wel. Maar ik ben voor mezelf muziek gaan maken en ik had even genoeg van de industrie, zeg maar. Ja. Maar toen kwam ik de jongens weer tegen, zoals dat gaat, in de kroeg en bij optredens in Paradiso, de Melkweg. Zullen we eens wat gaan doen? Ja, we gaan weer wat doen. En zo verdedig ik het dan. Ja. Hartverwarmend wat er gebeurd is sinds we teruggekomen zijn. Echt, we weten niet wat ons overkomt. Echt, en dat meen ik echt oprecht. Het is 2 keer Paradiso uitverkopen. We spelen morgen spelen we in een uitverkochte Ronda voor 2000 man. Het is waanzinnig. En ik kan alleen maar zeggen, dank jullie wel, fans. Ja, geweldig dat jullie terug zijn. Al die jaren, je zegt het, je bent zelf wel met muziek betrokken geweest. Ja. Je bent een van de beste songschrijvers van Nederland, vind ik persoonlijk. Wat heb je met die liedjes gedaan? Is dat het nieuwe album geworden? Nou, het nieuwe album is eigenlijk pas de afgelopen 2 jaar, zeg maar vanaf 2016 is het ontstaan. De dingen die ik daarvoor heb opgenomen, die liggen op harddisk in mijn huis. En daar ga ik ongetwijfeld wat mee doen. Maar het 2016, 2015, 2016 was echt het breekpunt voor mij. Van ik wil weer in een band gaan spelen en ik zoek de jongens weer op. En dus eigenlijk wat ik daarvoor gemaakt heb, is niet op de plaats terechtgekomen. Maar het is nog wel van wezenlijk belang, want het is niet zomaar wat. Ik heb niet stilgezeten of zo. Lekker, ik was erbij deze week in Paradiso, je zegt het al. Het is eigenlijk als een soort warm bad voor jullie. Hè? Je bent terug en het publiek is niet weggelopen. Het is alleen maar groter geworden volgens mij. Nee, zeker. Dat viel me ook al op. En jonge mensen ook weer. Veel jonge aanwas erbij. Ook gezichten die je dan van vroeger kent. En dat vind ik echt ongelooflijk leuk om te zien. Want bijvoorbeeld die kids die toen 7 waren, die zijn nu 17. Of 16. En die komen met papa en mama mee. Of met hun grote broer of grote zus mee. En nou, het is echt waanzinnig leuk. En ik krijg ook heel veel leuke reacties van jonge mensen. Ja. En ik ben ook heel blij dat mensen dat nog volgen. Weet je wel? Wat wij maken is natuurlijk niet per se hip en staat in de tijd. Maar het is blijkbaar wel van waarde en dat doet me goed. Dat gewoon echte popmuziek, alles is echte popmuziek, maar je begrijpt wat ik bedoel, liedjes, dat nog steeds blijkbaar bestaansrecht heeft. Hey, deze zomer veel festivals natuurlijk, dan najaar denk ik clubtour weer? Ja, we gaan vanaf oktober gaan we een clubtour doen. Zeg maar tot augustus hebben we nog wat festivals staan. En dan hebben we een tijdje rust in de zin dat we dan weer met nieuw materiaal bezig gaan. Want ik wil wel een soort continuïteit erin bouwen, want dat vind ik voor mezelf ook belangrijk. Dat je gewoon bezig blijft. En vanaf eind oktober staat er nog een flinke clubtour en er komen nog wel wat concerten bij ook. Ja. Dus te gek man. Ja. Johan is dus terug. Prachtig nieuw album, maar ook die andere albums. Die kun je op Spotify luisteren, maar koop het. Want ja, echt. Je moet er een keer heen gaan. Prachtige liedjes gaan in je kop zitten, laten je nooit meer los. Johan is back. Dankjewel.
Graag gedaan. Alsjeblieft.